Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Salut Patour, dat is een organisatie die medische zorg geeft aan mensen die illegaal op Curaçao verblijven. Ongedocumenteerde dus. Elisa Jansen is oprichter en bestuurslid van Salut Patour. Dat bestaat op 1 juli 5 jaar. De stichting is er voor eerste lijnszorg voor onverzekerde migranten. En het is inmiddels een erkende zorginstelling met ongeveer 20 medewerkers. Waaronder verschillende huisartsen, een kinderarts, verloskundigen, een outreach-team. Het is gegroeid tot een onmisbare schakel in de medische zorg op Curaçao. En in de afgelopen tijd zijn er al meer dan 7000 mensen geholpen. We spraken met Elisa Jansen en vroegen haar naar het ontstaan van Salut Patour, maar vooral wat het precies is. Salut Patour is een stichting die verantwoordelijk is voor een eerste lijn zorginstelling. We zitten op Cas Chiquito en daar hebben we verschillende huisartsen, een kinderarts en een verloskundige die alle onverzekerde migranten gratis voorzien van zorg. Zorg, dat is de zorg die ze krijgen die ze anders als ze naar een huisarts zouden gaan ook zouden krijgen? Ja, of naar een verloskundige of we dus hebben speciaal een kinderarts omdat er ook veel kinderen zijn in deze populatie die ook medische zorg nodig hebben. Dan gaat het om onverzekerde migranten. Niet iedereen op Curaçao kent volgens mij Salut Patour. Is dat goed of is dat slecht? We willen het liefst dat iedereen Salut Patour kent. Met name zodat ze ook mensen naar ons kunnen verwijzen die dat nodig hebben. Ik denk dat we op Curaçao allemaal wel mensen kennen die hier zijn en die geen verblijfsvergunning of geen verzekering hebben. Ja. En het is natuurlijk het fijnste als iemand iets mankeert dat ze weten dat ze gratis bij ons terecht kunnen. Maar jullie zoeken niet de publiciteit wat dat betreft? Wat we proberen te doen is dat we echt de straat op gaan. Dat we binnen de migrantencommunity praten met mensen en flyers uitdelen, vertellen over wat we doen. Dat doen we ook wel eens bij buurtcentra. Dan meten we van iedereen die komt, ongeacht of ze van het eiland zijn of dat het migranten zijn, meten we de bloeddruk en de suiker. En op die manier laten we ze kennis maken met onze organisatie. En om wat voor zaken zijn het? Waarvoor gaan die mensen naar de dokter? Alles. Ja, alles waarmee je ook bij een huisarts terecht kan. Dus heel veel mensen met hoge bloeddruk en suikerziekte. Maar ook mensen na ongelukken of mensen met hoofdpijn, buikpijn, spierklachten. We zien ook veel mensen met klachten gerelateerd aan stress vanwege de manier waarop ze hier leven. Dus het is heel breed. Dat kan ik me heel goed voorstellen, want het idee dat ik heb van de mensen die hier wonen zonder verblijfsvergunning is dat het toch best angstig kan zijn. Komen ze wel in alle volle vertrouwen naar jullie toe of zijn ze dan ook bang? Het vertrouwen is gegroeid. Dus in het begin zagen we dat er een paar mensen op een dag kwamen. En die kwamen dan de week daarna terug met 4, 5 familieleden. En die hadden dan verteld tegen andere mensen? Maar er zijn nog steeds mensen die bang zijn om naar ons toe te komen. Of die ons niet kunnen bereiken omdat ze problemen hebben met vervoer. Of ze kunnen bijvoorbeeld niet lopen. Daarvoor hebben we ook een speciaal outreach team. Dus dat is een verpleegkundige die samen met een chauffeur in onze bus die we gedoneerd hebben gekregen, gaat die dan de wijk in om die mensen in de wijk te bezoeken. Hoe is de relatie met de politiek? Zijn die blij dat jullie dit doen? Zeker. We zijn vanaf het begin ondersteund door de politiek. We hebben onze vergunning als zorginstelling hebben we van het ministerie van GMN gekregen. We hebben een goede relatie ook met de inspectie van Volksgezondheid. Al onze artsen krijgen hun ontheffingen. En we zijn ontzettend blij dat altijd is gerespecteerd dat mensen bij ons veilig zijn. Dus dat de immigratiedienst niet naar ons toe komt om mensen op te pakken vanwege het recht wat ze hebben op gezondheidszorg. Dus dat verloopt goed, dat contact? Echt heel goed, ja. Betekent dat ook dat er een financiële, dat er iets wordt betaald vanuit de overheid hiervoor of niet? Vanuit Curaçao vooralsnog niet, maar we zijn bezig met een subsidietraject. Wij worden nu gefinancierd door internationale donoren. Maar helaas is de situatie in Venezuela niet meer een prioriteit voor die donoren vanwege de situatie in Oekraïne, in Gaza, waar we natuurlijk allemaal dingen over op het nieuws zien. En om die reden krijgen wij dus steeds minder geld en moeten we het ergens anders gaan zoeken. Maar daarvoor zou de overheid van Curaçao natuurlijk ook in de bres kunnen springen, want jullie doen belangrijk werk voor mensen die hulp nodig hebben en anders misschien nergens anders naartoe zouden kunnen gaan. Ja, dat beseffen ze ook, dus we zijn daarmee bezig. Goed zo.
Hartelijk bedankt voor het goede werk. 5 jaar, jullie hebben meer dan 7000 mensen behandeld. Is dat wat je gedacht had toen je dit 5 jaar geleden begon? Nee, het is een beetje uit de hand gelopen. Ik had niet verwacht dat er zoveel mensen zouden zijn. Het idee was oorspronkelijk om zwangeren te helpen. Want ik werkte hier vanaf 2018 op de verloskamers in het CEOS. Ik zag daar heel veel zwangeren die heel erg ziek binnenkwamen omdat ze geen geld hadden om naar een verloskundige te gaan en ook geen geld om naar een huisarts te gaan. Dus eigenlijk was eerst het idee van ik ga zwangeren helpen. Toen zeiden mijn collega's, maar het probleem is nog veel groter, want alle andere mensen hebben dat ook nodig. Nou, toen kwamen de eerste patiënten. Toen dacht ik, nou, hoe groot is deze groep? Want de schattingen lopen heel erg uiteen. 7000 mensen had ik niet verwacht. Ja. Hartstikke mooi werk en fijn dat jullie het doen. Succes! En het is goed dat we er op deze manier aandacht aan besteden. Dat in ieder geval de bevolking van Curaçao weet. En ook de mensen die directe hulp bij jullie nodig hebben, weten dat jullie bestaan. Ja, en ik wil graag iedereen bedanken die ons de afgelopen 5 jaar heeft ondersteund. Want zonder de vrijwilligers, de specialisten die gratis consulten voor ons doen, de overheid die altijd positief staat tegenover onze stichting en ja, nog heel veel meer mensen hadden we dit echt niet kunnen bereiken. Dankjewel.